Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Wilbert. Hi, Wilbert. Peter. Hoe heet je? Peter. Peter. Dat is een makkelijke naam. Zo is dat, Wilbert. Welkom. Dankjewel. Nou, ik heb een aardigheidje voor je meegebracht. Dat is altijd leuk. Speciaal te maken. Oh, kijk. Kijk eens aan. Lang leven de liefde. Een chocoladehart. Mooi. Ja. Leuk. Ik heb voor jou ook iets natuurlijk meegenomen. Leuk. Dat is een... Bonsaiboompje. En dat staat ook een beetje voor mij. Een klein sterrenboompje. Maar hij heeft wel wat liefde en aandacht nodig. Ja. Moet hij weinig water of veel water? Weinig water. Gewoon één keer per week. Dat is het dan. Ja, ja. Nou, zullen we er maar bij gaan zitten? Nou, zullen we dat maar doen, Wilbert? Wil je misschien iets drinken? Ja, ik weet niet wat je in huis hebt. Ik ga even kijken in de koelkast. Ik zie hier iced tea, cola, Fanta. Doe maar gewoon een klein glaasje cola. Een klein glas cola, mooi. Gaan we hier zitten? Maakt mij niet zoveel uit. Ik vind het goed. Alsjeblieft. Dank je wel. Zo. Nou, proost. Proost. En wat doe je in je dagelijkse leven? Nou, op dit moment ben ik niet werkzaam. Maar ik doe eigenlijk alles op het facilitaire gebied. Ja, ja, ja. Ja. En wat doe jij precies? Ik doe op dit moment al 3 jaar niks meer. Ik heb mijn bedrijf verkocht. Ik had een begrafenisonderneming. Mm-hmm. Nu doe ik een beetje wat hobby's. En hoe zit het met eerdere relaties, Wilbert? Ik heb 1 keer een relatie gehad van 17 jaar. Mm-hmm. En daarna heb ik nog 2 korte relaties gehad. Maar van de laatste, ja, ruim 2,5 jaar geleden. Maar die man die was getrouwd. Mm-hmm. En die had een vrouw en 2 kinderen. Ja. Zij wisten daarvan. Dat hij dus op mannen viel. Maar we hadden een hele leuke omgang. Ook met de kinderen en met die vrouw. Okay. Dus het was eigenlijk heel gezellig en heel leuk. We zijn dus samen op vakantie geweest. En toch koos hij uiteindelijk voor zijn gezin. Kon hij dat niet handelen? Dat ik ook. Ja, ja, dus, ja. Ja, ik kan het ook begrijpen. Ja. Ik ben zelf nu 3 jaar weduw. Mijn man die is 3 jaar... geleden overleden. En daar was aan de gevolgen van kanker. En daar heb ik 17,5 jaar een relatie mee gehad, waarvan 12,5 jaar getrouwd. En die, welke leeftijd had hij? Hij was 56. 56? Ja. Maar wat was zijn naam? Henny. Henny? Ja, en dat... het is gewoon zo. Nu sta ik weer helemaal open voor een nieuwe date, een nieuwe relatie. Ja, ja. Ik heb weer alle tijd. Mooie gekleurde schoenen. Ja, dank je. Je hebt ze ook mooi gepoetst. Ja. Ja. Ach ja. Ja. Doe ook nog iets aan sport? Nou, ik heb een paar slechte knieën. Ik ben vroeger als kind zijnde vaak geopereerd aan mijn knieën. Dat komt omdat ik geboren ben met een niet ontwikkelde rechterheup. Okay. En daardoor heb ik knieproblemen gekregen tijdens mijn groei. Mm-hmm. Dus ik heb eigenlijk best wel wat last ervan als ik langer loop. Of als ik heel lang sta. Dus ik doe eigenlijk verder relatief weinig aan sport. Wat zou je doen als ik je nu een kus zou geven? Zou ik wel waarderen. Dat zou je wel? Zou ik wel waarderen. Nou, dan krijg je toch een kus. Hè? Ja? Nou. Dank je. Ik moet even naar het toilet toe. Want het is al even geleden. Ja, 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 ja. Dus... Ja, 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 ja. Zal ik een vraag bakken voor je? Ja. Hoe laat jij weten dat je van iemand houdt zonder dat je het echt zegt? Oh, ik ben niet inderdaad iemand die het snel zal zeggen. Maar ik laat het wel merken.
En hoe? Ja, door mijn houding en gedrag, denk ik. Oké. Okay. En hoe vind je het gaan? Ja, ik vind wel dat we leuke gesprekken kunnen voeren. Mm-hmm. Ik vind het wel leuk. Ik vind het wel leuk. Ja. Ja, is goed, joh. Tja. Wat ik vind, persoonlijk, yes, is dat voor mijn gevoel, dat wel vaak het initiatief uit mij moet komen. Oké. Okay. Dat is het gevoel. Maar misschien verandert dat. Ja, precies. Dat weet ik niet. Ja, en het magische gevoel is nog niet. Nee. Nee, nee. Maar ja, misschien komt dat nog. Ja, precies. Zo. Ik heb van mijn moeder geleerd dat je de tomatenpuree, die moet je ook even bakken. Dus dan is het een kwestie van even het gehakt een beetje opzij doen. En voor de smaak moet die een beetje bakken. Oké. Okay. Hoppa. Je bent een snelle jongen. Als ik jou zo bezig zie. Je bent snel. Ik doe mijn best. Ik ben alles heel bedachtzaam. Maar ik doe alles heel wel overwogen. Vandaar dat ik niet zo snel ben. Ik kan ook heel moeilijk twee dingen tegelijk doen. Ja. Gaan wij het of niet? Dit is jouw bord. Oké. Okay. Nou, het ruikt goed. Ik zou zeggen smakelijk. We gaan het zien, Wilmer. Wilbert. Zo. Smaakt het? Ja. Voor wat het is, is het prima. Ja. Zou je nog wel willen samenwonen opnieuw? Zeker. Ja. Dat is voor mij wel een... Een mens. Wat ik wel heel graag wil. Ja, want Wilbert. Wilmer. Sorry? Wilmer. Ik zei Wilbert. Wilbert. Ja, Wilbert. Ja. Ja. Wilbert. Ik zei Wilmer. Ja. Ja, wat zullen we gaan doen, Wilbert? Nou, wat ik in ieder geval wil doen is even een douche nemen. Straks. Ik heb toch wel wat getranspireerd vandaag. Dus ik vind het wel fris om... Een douche te nemen, ja, dadelijk. Natuurlijk, dat is toch hartstikke goed. Lang leven de liefde is vrij.